Hubert Heringa. Jackson Brown had een prachtig nummerskreun. The Loadout Stay. Gaat over dat er op het lege podium zit en dat er vreeg het lid met piano staan, want dan kun je nog even naar genieten. Hoe geniet Stone na een concert? Nou, ik ben vooral wurg. Maar de atmosfeer, hè, daar gaat het om. Hè. Als de atmosfeer goed is en er is leuke muzikanten om je heen, goede artiesten, dan wordt het wel, dat is wel een hoffelijk. Ja, dat is mooi om te doen. Ja, daar was Reinoud naast je staan. Reinoud, ik dacht de Stone het weerste is, die zei, Hubert is een van de meest ondergewaardeerde artiesten die wij hier op het podium staan houden. Nou, ondergewaardeerd weet ik niet, want ik waardeer Hubert heel erg. Want Hubert vind ik echt, ik denk in mijn eigen, van mijn gevoel, is Hubert de beste muzikant die ik ken. Want hij kan alles spelen, hij gaat er oerlijk in mij. Het is een hele sympathieke vent. En als je erin dan een keer goed uit. En dan krijgt alle man, een massa man een vreetje, ontbijt op bed. Ja, dit ben ik wel even heel nieuwsgierig naar. Van waar krijgt je dat ontbijt op bed dan? Nou, van mijn vrouw. Ja, die krijgt elke dag. Ja, mensen lopen het net en denken van ja, die vent die zegt maar wat. Ja, maar het is echt, het is gewoon echt zo. Elke dag krijg ik ontbijt op bed. Nou, wat wil je dan? Als artiest wat wil je nog meer? En dan moet je een goede vrouw achter die hebben. Dat is altijd let en ze zorgt voor mijn zaken, ze regelt alles wat er binnenkomt, regelt ze printen partijen uit of weet ik wat. Nou, dat is perfect, zo'n vrouw moet je hebben. En jou zit heel goed bij ons. Als je in dit werk zit, dan kies je net zonder een sterk thuisfront. Precies, ik ben altijd overal en dan nergens en dan zit ik weer daar en dan weer daar en dan kom ik weer nachts. Nou, dat doe ik wel weer let, want wat ik spul in de auto ga hier dan... het is samen 4 uur of 4 uur. Nou ja, dan is het goed dat je een goede thuisfront hebt. Dat is belangrijk. Dan ben ik wel benijd, Reinoud. Hast je ook zo'n goed thuisfront? Nog net. Nou, hoe kan dit? Ja, het is heel dreig, hè. Het is zelfs heel dreig als vrouw om mij een artiest te wijzen. Want wij zijn altijd voort. En we krijgen een soort aandacht van iedereen. Dan zei ze het krijg zelf. Maar sorry, maar een sterk thuisfront hebben. Om daar te kennen. En dat is heel belangrijk. Daar ben ik nog heel naastig op zoek naar. Ik dacht dat je de ideale schoonzoon van Friesland wist. Ja, misschien, maar dat ben ik echt. Ja, dan begrijp ik het ik net. Hubert. Nee, ik weet het ook net, jongen. Nee. Ik ben het namelijk net, maar voor mij is het wel leuk. Dus. Ja. Misschien was het wat verloren, misschien. Dat is nou jammer. Ik wil toch nog even waarom naar die muziek, Hubert. Multi-getalenteerd, multi-instrumentalist. Wat spelen ze alle jaar? Nou, ik speel natuurlijk alle saxen, de sopraan, alt, tenor en bariton sax. Ik heb nog een C-melody sax, dat is een C-instrument. En ik speel EWI, dat is een soort synthesizer. Dat ben toch net zo'n soort meest keer in Nederland. Triolo, die ken ik al hier, die man. En ik speel violen. En ik doe percussie dingen, ik speel chromatische mondharmonica, ik vlugelhoorn, bugel, dwarsfluit. En ik heb een beetje drummen, een beetje piano spelen. En, nou, dat is toch een beetje. Hoe komt dat wij? Nou, mijn huid en mem die zijn echt allebei muzikanten. En mijn mem wie violist en pianist en mijn huid wie hoornist. En mijn paken, die spelen ik violen en saxofoon en accordeon en piano. En die kon ik heel goed viool spelen echt en dirigeren ik. Dus dat zit in de game, denk ik. Is er nou nog een instrument wat toen net bespelen is waarvan als zo zei, ja, dat mag beslist nog een keer? Nou, ik ben er verschillende dingen, skaten dingen. Bandon de Jong vind ik heel mooi, maar dat is verschrikkelijk moeilijk. En ik wil vroeger gitarist worden, maar dat is er nooit van kom. Dus, maar ja, op een gegeven moment moest ik al je bijhouden en ja, op een gegeven moment hoort het ook op. En ik ben altijd als laatste, vroeger wie de drummer als laatste kleer mij opromje. Nou ja, nou ben ik het, hè. Ik doe mezelf wel een soort onje. Het is fiestevolle burghaast, maar ja. Ik zucht dat ze er heel erg onder lijdt. Nou, nee, maar dat is net zo. Nee, maar het hoort wel jong. Het hoort wel jong, denk ik. Ik word over een paar maanden 50. En toen kreeg ik een paar vampjes die zijn, want hoe oud bent u meneer? Ik zei, ik word 50. 50? Oh ja, dat is net Sjen. Ik zei, nou, dat is wel apart voor een muzikant. Dat het net Sjen is. Ja, ik drink in alcohol, hè. Dat scheelt, dat is geheim. Hey, tot slot, haast toen nou nog weesken? Nou, nee, het gaat altijd terug. Je moet altijd burg houden. En dat is altijd wel, soms gaat iets allemaal net terug en dan is het, ja, dan moet je toch maar weer wat meisjes wat vinden. Maar nou, daar gaat dat prima. Maar, de eerste is toen naar je wieken? Naar je wieken? Nou, ik heb wat van mij een Duitse topgitarist, een soort fusion-gitarist. Daar doe ik wat mee, dat is erg, maar ik ben ergens in het midden van Londen, in de buurt van Utrecht, dacht ik.
En dan moet ik weer repeteren en dat is een hele ingewikkelde wiskundige muziek. En dan begin ik, en dan krijg ik repetities bij Vroger waarschijnlijk voor de nieuwe tour. En ik heb nog dingen van Sta op zijn kanker en de musical in het musical ding met Jamaica weer trouwens, die juist direct weer. En nou, al die bloed, zweet en traan ging ik nog dwan. En Motel West Coast komt direct weer onder in januari weer. Dus, Er is één zekerheid in elk geval in je leven. En dat is? nou, gezond blijven, dat is het belangrijkste. Maar zekerheid weet ik niet. Door hast toch een zekerheid. Hij dat krijgt je het. S'morgens ontbijt op bed toch? Oh ja. Dat gaat altijd terug. Ja, dat is echt belangrijk. Ja, Hubert Heringa, bedankt. ja graag gedaan.